Op dit stuit verdwijnen nog een soort dierenmedicijn in het jiskevet. Mensen die haar een kuur om hokkenreden dan ik net oudmaatje, leveren de oerblunde pillen vaak in bij het ziekenhuis. Die medicijn komen dan in een bak en worden vernietigd. Jild vergriemerij, zag voor apothekersassistente Anja Visser. Ze is daarom bij zorgverzekerder ONVZ in zee gegaan om een oplossing te zoeken voor dit dierenprobleem. Als we de mensen van bewust worden dat geneesmiddelen duur zijn en als ze niet gebruikt worden en ze zijn goed bewaard en ze zijn bijvoorbeeld in een gesielde verpakking, komen ze terug, dan denk ik dat we de spillage in ons ziekenhuis van 2-3%, dat is toch een bedrag van 400.000 euro, dat we die opnieuw kunnen gaan gebruiken. Het groot probleem bij het op- en nijbroeken van medicijn is dat pillen en poeiers vaak op een speciale wijze bewaren worden moeten. Wat de patiënt ze dan in huis heeft, kan de apotheker net meer garanderen dat de medicijn goed bewaren binnen. Er is likwijls een oplossing voor voen. De eerste fase van dit project is een thermochip. Die wordt ingelezen. Daar kunnen we de temperatuur mee registreren hoe het geneesmiddel bewaard is geworden. Voldoende koud in de koelkast of bijvoorbeeld niet te heet op de achterbank van de auto. De medicijn komt in een sealde poeder en mag alleen nog verbruikt worden wanneer de poeder nog dicht is. En als uit de gegevens van de chip blijkt dat de medicijn nevens de bijsluiter bewaren binnen.